Petra had ek voor het gong boekt. Vorige week hield ze nog geen idee. Intussen weet ze dat ze in de bosken van Grace een fotomaatje zal. Nou, het idee heeft te maken met Roodkapje. En daar heb ik een soort van mijn levenswijze op geprojecteerd. Ik dacht, ik ben eigenlijk een soort Roodkapje, maar ik heb het nodig om van het pad af te gaan. En ik geloof ook, denk ik, dat Roodkapje pas echt leeft. Want wat gebeurt er als het pad afgaat? Dan gebeurt er van alles. Dan ontdekt ze mooiere bloemen, dan komt ze die wolf tegen en dan komt ze in het avontuur. Dus eigenlijk heb je die zijpaden waar je niet naartoe mag heel erg nodig. En dat wil ik gaan kijken of ik het sprookje kan combineren met mijn eigen wijsheden door een soort nieuw pad uit te zetten in het bos voor Roodkapje. En het is een mooi stukje bos zijn. Ik vond het wel echt, want alles is nog niet echt groen zoals je ziet. Nee. Maar dit is toch wel, heeft nog wel het gevoel van iets van een donker sprookjesbos. Nou, heel verrassend. Ja, hè? Ja, leuk. Ja, ik ben ook heel benieuwd. Of het, wat ik nu in mijn hoofd heb, vrij helder. Ja. Of dat ook gaat lukken. Ja. Het is niet makkelijk, maar ik wil dat wel gaan doen. De foto mat nog makker worden, vertelt Petra. Omdat ze zelfs in beeld steen had ze van de jury taststemming vregen en kregen om een oor op het knopje drukken te litten. Miranda beziekt een afspraak met Petra te maken om erbij wijzen te kunnen als de foto makker worden zal. Maar Petra had de boot wat aan. Ze weet nog net wanneer het wijzen zal, zei ze. Maar dan, als ze afscheid nam ha, belt Petra Miranda. Ze biecht het op dat ze liegt had en dat de foto al mak is. Daar woe ze beslist geen vreemde eigen bij haar en daarom had ze dit verzwijt voor Miranda.